De A32 tussen Wuddum en Reduzum had van de morgen een paar uren afsletten west vanwege een ongeluk bij de verkeersjochten. 2 auto's botsen op elkaar, net een van de bestuurders toch reed. Tot de klap leidt het kruispunt vol met onderdelen van de auto's. Een van de bestuurders is na klachten uit Vastvarg naar het ziekenhuis gebracht. De 2 supportersclubs van Sportclub Heerenveen reageren verdeeld op het opstappen van de Raad van Commissarissen. Veen-fan is verrast, maar is tevreden over het besluit. Nieuw-Noord vindt het opstappen onverstandig, omdat het onderzoeksrapport naar de gang van zaken bij de voetbalclub nog verschijnen moet. Bij Zwartcomplex De Waterman in Snits is van de morgen het vergezen piano aanleveren. Het instrument is schonken door een muziekcentrum uit Wezep. Omdat muziek die gewichtig is voor de groep dementerenden die het in het complex verblijft, waar de zocht naar een goede tweedehands piano. Begeleerders en bewenners binnen wies dat ze de nou vergezing kregen ha. Joen bloot het nog lang waren. Vannacht wordt het zo'n 13 graden bij een zwakke noordeenste wind. Ekmond schijnt de zinnen volop en zit er net volle wind. De temperatuur in op naar een graad of 24.